Je bent eruit gescheurd. Ja, dat gaat niet zo heel makkelijk over die schoenen heen. Ja, het heeft niks te maken met de kerstkilo's? Nee, want ik ben natuurlijk zoveel aan het trainen voor deze run. We hebben een primeurtje hier in Middelburg. Voor het eerst wordt hier de Centerrun georganiseerd. En ze pakken gelijk groots uit met 300 kerstmannen. Waarom doet u vandaag mee? Het is voor een goed doel, hè? Het is natuurlijk een ontzettend goed doel wat we steunen en dat is altijd belangrijk. De allereerste Centerrun werd door een Rotary Club in 2008 georganiseerd in Gorinchem. De inmiddels populaire Centerrun steunde vorig jaar maar liefst 100 goede doelen door heel Nederland. Er werd toen €400.000 bij elkaar gerend. Dit jaar zijn het er 58 in onder andere Amstelveen, Barendrecht, Bennekom. We wilden de goede doelen dicht bij huis houden. Walcheren en Stichting Ambon en de voedselbank. Ja. Dus wij vonden dat 2 hele mooie doelen voor dit jaar om uit te kiezen. En een landelijk goed doel, dat spreekt wat minder aan dan deze. Hoe kunnen die kerstmannen nou iets bijdragen aan een goed doel? Het inschrijfgeld en sponsoring levert een hele mooie bijdrage aan de 2 goede doelen die we hebben. Ik loop voor SSVA. Stichting Ambon. Het is belangrijk voor onze projecten die we daar uitvoeren. Ja. We hebben medische projecten die eruit gevoerd worden. Die hebben gewoon geld nodig. Geld nodig. Als voedselbank worden jullie gesteund door deze actie. Hoe hoorden jullie dat voor het eerst? Nou, een aantal maanden geleden zijn we benaderd door Gerry Huizenveld van de Rotary. En die zocht contact en die zei, nou, we zijn eigenlijk van plan om een Centerrun te gaan houden. En vinden jullie het goed dat we dat onder andere voor jullie doel doen? Nou ja, dan zeg je geen nee natuurlijk. Leuk dat Rotary het nu dit keer organiseert. Dat wel, maar bent u niet een beetje gek om in een kerstmannenpak te gaan rennen? Nou, past er bij deze tijd en je moet eens een keertje wat anders willen. Dat is geen Centerrun pak. Nee, maar ik loop voorop. En alle kerstmannen lopen achter mij aan. Wat gebruikt u voor de baard? Crèmespoeling? Ja, zilver shampoo. Ze moeten... Kijk zo. Oh, en dan zijn dit dan de wenkbrauwen, denk je? Wat vind je er nou van dat zoiets georganiseerd wordt? Ik vind dat wel goed. Ja hoor, ja. En het is wel laagdrempelig. Iedereen kan meedoen. Ja, hij is een beetje uit zijn broek gescheurd. Heet u Rudolf? Ja. Oké. Nou, Rudolf... Ja, in het echt ook trouwens. Dat is heel toevallig. Ja, serieus. Ja. Okay. Je kan nog terug, hè? Ja, dat is niet de bedoeling. Nee. De eerste keer de Centerrun in Middelburg. Dat is nu al een succes. Hoe kan dat? Ik denk dat het gewoon een heel leuk evenement is om te organiseren en je ziet dat mensen erop afkomen. Hoe ging het? Pittig. Dat is wel verder dan ik had verwacht. Ja, overweldigend. Mensen ook enthousiast. En u zelf ook? Ja, absoluut. Vonden jullie het? Leuk. Was het leuk? Ja. Was het niet heel erg lang? Klein
klein beetje. Hoe ging het? Ja, fantastisch goed. Eerste reactie? Goed? Ja, niet ontzettend zwaar. Nee. IJzeren conditie, dus wat dat betreft ging het goed. Maar het was ook echt ijskoud. Nee joh, helemaal niet joh. En hoe gaat het met het kerstmannenpak? Is hij nog heel? Ja. Bij mij zakte die op een deur zo helemaal af. Ja, je baard hangt hier, zeg maar. Ja. Ja, maar je hebt het wel gedaan. Eerste reactie. Nou, geweldig. Eén woord, geweldig. Kan een rendier goed rennen? Ja, zeker, maar deze kerstman ook echt geweldig. Ja, Is het een beetje te doen? het was wel, het waaide wel hard, maar het was wel goed te doen. Word je gewoon teruggewaaid, hè, eigenlijk? Ik was kapot. Ja, dat hoor Ja, ik was echt kapot. Ik dacht eigenlijk dat we het team moesten, dus viel me heel erg mee. Ja, oh, dat valt wel liever dat dan andersom. Ja, beter. Dat je denkt, Nee, het ging heel goed. Is er al iets bekend over het bedrag wat er opgehaald is? Ja, ik heb wel een idee, ja. En ik ben er heel erg trots op. Het is al rond de €10.000. 5.000 voor de stichting Vlissingen-Ambon en 5.000 voor de voedselbank Walcheren. Hebben jullie al enig idee wat jullie met dat geld gaan doen? En we hebben nu op ons wensenlijstje bovenaan een grote vrieskast staan. Een vrieskist of een koelkast in dit geval is gewoon enorm belangrijk. En die kunnen we hopelijk nu aanschaffen. Jullie hebben ongeveer 500 pakken ingeslagen. We deden ongeveer 300 mee. Wat gebeurt er met de rest van die pakken? Ja, die kunnen we natuurlijk voor volgend jaar gaan gebruiken. Want volgend jaar gaan we over de 500 deelnemers. Dat weet ik nu al.